boerderij. In de kranten zette hij een oproep achterin. Moet hij uit de grond, wat zoekt naar een boerin. Geen enkele reactie, de vrouw die slaat me niet. Een neut die schudt de neus, die komt boerin de werving ziet. Ja, ik zie een hele hoop Klaassen tractoren en machines staan. Wat gaat hier vanavond allemaal te gebeuren? We gaan hier een hooibouwdemonstratie geven van Klaassen hooibouwmachines. Dat gaat vanaf de maaier tot schudder, hark, hakselaar, perzen, rollenbalen perzen en vierkante pakken perzen. En opruimwagens. En daar gaan we een demonstratie van geven. Is dat zo gauw droog of hoe moet ik dat zien? Nou, we hebben een gedeelte voorgemaaid, dat hebben we afgelopen maandag gedaan. En we gaan een stukje vers maaien en dan gaan we vanavond gewoon constant schudden en dat wordt gewoon in de bult verwerkt. Dus met andere woorden van hier wat wij hier nou zien is al vanavond, dat kan eigenlijk al in het pak. Ja. En de rest wordt nog vers gemaaid. Ja, er wordt een klein gedeelte vers gemaaid en de rest is allemaal voor de rookgaszaal.